Nog maar 23 vrouwen in Zeeland lopen in klederdracht. Het is vrijdag 3 januari. Dit is Zeeland Nu. Dames in dracht in 2 jaar tijd gehalveerd. Tolen schakelt landsadvocaat in voor zwembad. En nieuwe actiegroep wil vreedzame klimaatacties. Goedenavond. De Zeeuwse klederdracht verdwijnt. Mannen in dracht kennen we al lang niet meer. Maar het aantal vrouwen in de traditionele Zeeuwse kleding neemt nu ook in rap tempo af. Nog maar 23 Zeeuwse dames dragen het dagelijks. Dit is Janna Meerman uit Arnhemuiden. Sinds haar 5e altijd in dracht. Ook al is ze 92, het aankleden kost haar geen moeite. Nee, daar heb ik geen last van. Tot heden toe. Nee. Dat is anders voor mevrouw Jans Willemsen uit Grijpskerken. Bijna 99 en inmiddels niet meer zo mobiel, waardoor het traditionele aankleden moeilijker gaat. Daarom smokkelt ze een beetje, om de muts wat makkelijker op te kunnen zetten. Ik heb het aan elkaar gezet, met spelden. En nu kan ik dat zo opzetten. Het moest, maar ik kon me daar niet mee gebruiken. Juwelier Piet Minderhout uit Westkapelle is gespecialiseerd in streeksieraden. En veel van de vrouwen zijn klant van hem. Al ruim 30 jaar houdt hij een telling bij en weet waar we ze in Zeeland nog kunnen zien. Er zijn er, ik denk, 7 nog in Arnhemuiden dan te vinden. 4 bijvoorbeeld op Achterkerken, 3 in Westkapelle. En ja, dan wordt het een soort toto-uitslag. Bijvoorbeeld 1 op Grijpskerken, Middelburg 2. Maar dan kom je snel in verpleeg- en rusthuizen terecht, waar er dan ook nog eens 1 of 2 kunnen zitten. Mannen in Zeeuwse dracht zijn er sinds 2003 al niet meer. Maar ook het aantal vrouwen neemt snel af. 30 jaar geleden waren dat er nog ruim 1000. 2 jaar geleden 40 en nu zijn het er nog 23. Het zijn allemaal eigenlijk steenoude dames die het nog volhouden. En ja, het is natuurlijk gewoon een soort afvalrace. Je doen er niks aan. Ik vind het heel jammer. Maar dat komt niet meer terug. In werkelijkheid ligt het aantal vrouwen die volledig in dracht gekleed gaan nog lager. Omdat bij deze cijfers ook de vrouwen zijn meegerekend die de muts of het jak niet meer dragen, omdat het te bewerkelijk is om aan te doen. Maar om dit culturele erfgoed voor de toekomst te bewaren, heeft coupeuse Wilma de Groot wellicht een oplossing. In Volendam is het al jaren een attractie. Snel samen op de foto in een typisch streekdrachtkostuum. Zoiets zouden we in Zeeland ook moeten hebben, zegt coupeuse Wilma de Groot uit Koudekerken. Zij is gespecialiseerd in het maken van streekdrachtkostuums. Dit is er dus nog niet en dit brengt je wel weer dichter bij het stukje cultuur en het stukje cultureel erfgoed. Wat er dus gewoon heden te dagen op straat niet meer te zien is. Ze onderzoekt of dit mogelijk is en heeft alvast een pak gemaakt waarmee het volgens haar zou kunnen. Op deze manier die ik bedacht heb, ben je eigenlijk misschien in 5 minuten aan en uitgekleed. Want dit gaat een stuk sneller. En het klopt, we klokken nog geen 5 minuten. Of dit idee ooit werkelijkheid wordt is nu nog niet te zeggen. Mevrouw Willemsen zou het in ieder geval toejuichen. Dat zou ik zeker. Maar dan blijft het nog. En anders, dan verdwijnt het bijna helemaal. De gemeenteraad van Tolen heeft de landsadvocaat ingeschakeld voor de rechtszaak rond zwembad De Spetter in Tolenstad. Oppositiepartij PVV wil 200 geheime stukken over de renovatie van De Spetter boven tafel, maar de meerderheid van de gemeenteraad wil die geheim houden. Zwembad De Spetter is gerenoveerd voor €1,5 miljoen, maar moest de afgelopen zomer zo'n 15 keer dicht omdat de zuiveringsinstallatie niet goed werkte. De PVV is verbaasd over de inzet van de landsadvocaat, omdat hij er normaal alleen over ernstige bestuurskwesties gaat. Het was het gesprek van de avond tijdens de nieuwjaarsreceptie van de gemeente Capelle. De zoektocht naar een nieuwe burgemeester. Of eigenlijk de mislukte zoektocht. Maar dat er na 2 mislukte sollicitatierondes nog geen geschikte burgemeester is gevonden, levert nog geen crisissfeer op. Ons college functioneert goed, de gemeenteraad functioneert. Alles loopt zoals het loopt. Alleen we moeten nu nog op zoek naar een nieuwe waarnemend burgemeester voor Huub Hieltjes. En die zal beslist gevonden worden. Deze maand nog overlegt commissaris van de Koning Han Polman met de gemeenteraad over hoe het verder moet in Capelle. En wat doet John van Haver in dat bushokje in Kamperland? Ik wacht op de bus die nooit komt. Want was het in november nog een eitje om met de bus van Kamperland naar Goes te gaan, is dat nu een stuk lastiger.
Sinds de nieuwe dienstregeling zijn er 3 haltes in het dorp opgeheven. En dat is alleen de bushalte aan de Molenweg nog over. En daar is John van Haver boos over. Nou, gefrustreerd is een groot woord, maar wel een beetje pissig. Van Haver maakt zich vooral zorgen over de ouderen in het dorp die slecht ter been zijn en nu een stuk moeten lopen naar de bushalte. Daarom nam hij contact op met het provinciebestuur en de gemeente Noord-Beveland. Vroeger was het openbaar vervoer voor de mensen, maar nu zijn de mensen er voor het openbaar vervoer. En dat is wel even een omgedraaide zaak. En hun zullen bepalen waar de haltes en de bussen stoppen. Ja, zo werkt het niet. Connection laat weten dat de haltes zijn geschrapt zodat de bus eerder in Goes kon zijn. Het is wat lastiger dan het er misschien uitziet, dat Bols. Je moet de grote bal in de buurt van de kleine krijgen. Maar bij Bolsclub De Zwaken in Schravenpolder leggen ze het graag uit. Want ze zijn namelijk op zoek naar nieuwe leden. Voor de gezelligheid uiteraard, maar ook vanwege de contributie. Bols is een sport voor alle leeftijden en dus ook voor de wat oudere sporter. Wij zijn ook allemaal in de 70 tegen de 80. We hebben zelfs een oudere dame van, die zit dik in de 80, die is 86 jaar. Nou, en die doet het nog prima. En die vindt het ook hartstikke leuk om te doen. En het is een hele leuke sport, het is gezellig. En we hebben iedere vrijdag, je bent lekker in beweging. En je doet straks een lekker bakje koffie drinken. En dan gaan we daarna weer een rondje spelen. En dan is het gewoon leuk, is gezellig. Klimaatbeweging Extinction Rebellion heeft sinds kort een afdeling in Zeeland. De jonge internationale groepering bestaat pas sinds vorig jaar en groeit snel. Extinction Rebellion is actief inmiddels in 56 landen. En de oprichters in Zeeland zijn 3 vrienden uit Schouwen-Duiveland. Die vinden dat ze het niet langer kunnen toekijken hoe er met de aarde wordt omgegaan. We zijn alle 3 vaders van kinderen en ik voel me heel verantwoordelijk ook als vader voor de toekomst van mijn kinderen. Op dit moment tuimelende artikelen over het klimaat over de deurmat gewoon. En ja, we hadden zoiets van, we moeten wat doen. Ik dacht ook, er zijn heel veel van die oproerkraaiers of je hebt van die alarmisten. Het zal toch wel meevallen met dat klimaat. Ben ik een jaar of 2 geleden begonnen daar meer over te lezen. En toen ben ik me eigenlijk rot geschrokken. De mannen besluiten Extinction Rebellion Zeeland op te richten, maar blijven daarbij wel dicht bij zichzelf. Jij gaat mij echt niet zien met een stuk bisonkit op mijn rug geplakt tegen de deur van Shell. Nee, absoluut niet. Daar zijn wij niet van. Waar wij goed in zijn, is het maken van grote beelden. Zo maakten de 3 pas nog een enorme protesttekening op het strand toen oliegigant Aramco naar de beurs ging. Ze hopen met dit soort acties mensen aan het denken te zetten. Maar de klimaatactivisten kijken ook naar zichzelf. Minder vlees eten. Ik ben ermee gestopt. Best moeilijk, want ik houd er heel erg van. Ik mag ook graag barbecue, maar ik heb toch gezegd, nee, ik ga dat dan niet meer doen. Je huis isoleren. Ik heb een dak vol zonnepanelen. Ik zou een hele verre vakantie gaan maken. Maar als ik bij mezelf zag wat het allemaal kost aan CO2. Dus ik heb die verre vakantie. Dat was een trip naar Antarctica. Die heb ik gecanceld. Ik vind niet dat ik het kan maken. Extinction Rebellion is een jonge beweging met dus ook veel jonge mensen. Maar de heren denken dat ze juist met hun levenservaring wel wat toe te voegen hebben. Power! Iedereen die zou zeggen, van, joh, als je 54 bent, dan heb je nog maar 25 jaar te leven. Geniet van het leven wat je nu hebt. Maar zo zit ik niet in elkaar. Jonge mensen kunnen ook heel fanatiek zijn en wij kunnen misschien wat langer nadenken over acties. Een typisch Zeeuws onderwerp dat de 3 zorgen baart, is niet moeilijk te bedenken. Wij wonen in de Zierikzee. En dat is het diepste punt van Nederland. Dus als er ergens een urgentie is om met een zeespiegelstijging rekening te houden, dan is het daar. Dan hebben we natuurlijk fantastische deltawerken, maar die zijn niet opgewassen tegen de verhoging van het water die de komende eeuw ook wel verwacht wordt. Wat het volgende idee wordt? Helemaal nog geen idee. Ik in ieder geval niet. Maar tot er wat gaat komen, 100% zeker. Hoewel de meeste regen van morgen viel, was het vanmiddag ook niet echt weer om over naar huis te schrijven. Hoewel de zon zijn best deed, overheerste toch de bewolking en een stevige wind. Morgen start het wederom nat, maar in de middag trekken de buien weg en klaart het op. En dat blijft gelukkig zo de rest van het weekend. En de kerstvakantie zit er, tot opluchting wellicht van de ouders weer op. En dat betekent dat de kinderen vanaf maandag weer naar school moeten. En in Terugkikken kijken we terug naar die eerste schooldag. Want herinnert u zich die dag nog? De eerste dagen in zo'n school met die stoeltjes en die tafeltjes en dat ik op een stoeltje mocht zitten en naar de juf mocht luisteren, dat vond ik fantastisch. Ik wilde iedere dag. Dat straks met daarna uiteraard nog het uitgebreidere weerbericht. Voor nu een fijne avond en een goed weekend.